Karel van de Woestijn's allereerste bundel, Het Vaderhuis uit 1903, bevat al van bij het begin verzen die klassiek geworden zijn. Dat is ook het geval met het openingsgedicht, tevens opdracht aan zijn overleden vader, waarin we al meteen een aantal thema's aantreffen die in de bundel domineren: melancholie, levensmoeheid en doodsverlangen. Thema's die typisch zijn voor het fin de siècle. Karakteristieke beelden zijn de late zon, de avond, de zoele zomerwinden, het matte water. En dat alles wordt versterkt door de klankrijkdom van lange, slepende lettergrepen en de talrijke liquidae L en R die het gedicht doen hangen in het geheugen. Wijding aan mijn vader. O gij, die kommeren sterven moest en vader waard, en mij liet leven en mij teder leerde leven, met uw zacht spreken en uw strelend handen beven, en toen gij stierft, wat laat de zon op uw baard. Ik, die thans ben als een die in de avond vaart en moe de riemen rusten laat, alleen gedreven door zoele zomerwinden in de lage reven, en die soms avondzoete waterbloemen gaart, en zingt soms, onverschillig, en zijn zangen glijden wijdzuizend over het matte water, en de weiden zijn luisterend, als naar eigen adem, naar zijn lied. Zo vaart mijn leven in vrede en waan van dood begeren, tot, wijlend in de spiegelrust van dieper meren, neigend mijn aangezicht, uw aangezicht te zien.